Het is een hele intimiderende plek, maar het is ook... Ik denk dat het gemiddeld een half jaar of zo kost om hier te landen, maar als je geland bent, dan is het ook echt... Het is gewoon je thuis. Ik ben ooit begonnen op een mbo-opleiding in Heerlen, de acteursopleiding, omdat ik dacht acteur te worden. En toen kwam ik erachter dat ik niet zo goed kon acteren eigenlijk. En toen besloot ik om te gaan regisseren. Of ik vond daarin dat ik op een andere manier verhalen kon vertellen. En dat vond ik zo leuk om te doen en dat ging me best wel goed af. Toen heb ik op mijn 17e auditie gedaan hier in Amsterdam en toen ben ik begonnen. Het schijnt heel intens te zijn, deze opleiding. Hoe ervaar jij dat? Ja, het is intens in de zin van dat je lange dagen maakt. Maar dat vind ik op zich, dat is nog wel oké. Ik denk dat iedereen zich daar, je moet gewoon goed eten, goed slapen. Maar het is vooral intens in de zin van dat je de hele tijd met jezelf bezig bent. Dus op zo'n theateropleiding word je geconfronteerd met je eigen emoties en moet je dat anders vormgeven. Dus dat is vooral, kan dat echt wel zwaar zijn, omdat alle feedback gaat over jou. Hier zijn ze binnen hard aan het werk. Oké, ja. Ja, dat is zwaar. Zo. Ja, oké. Maar dat wordt dus een hele rare overgang als ik hier het licht moet gaan veranderen, als ik daar lig. Ja, dat klopt. Ja, of jij moet dus zorgen dat je hier ligt en dan zegt, oh nee, ik val. Maar dat is in mise-en-scène wel echt minder mooi. Ja, dat werkt niet. Dat kan echt niet. Nee, dat doen we niet. Heel veel mensen willen daarna een toneelacademie. We hebben heel veel aanmeldingen, maar we hebben maar plek voor 30, 40 studenten. Dus je moet altijd kijken van, goh, zorgvuldig, kan je dit aan? Ben je geschikt voor dit vak? En dat is niet alleen maar voor of je de beste acteur kan worden, maar ook of je je hele leven lang je in dit vak kan werpen, gooien, daar ondernemend genoeg bent om je in te blijven ontwikkelen. En dat is ja, altijd een zoektocht. Want het is niet makkelijk, het vak. Nee, het is best een ingewikkeld vak. Niet ingewikkeld in, hoe zou ik het zeggen? Het is niet vanzelfsprekend dat je meteen die baan krijgt of meteen dat geld verdient om de rest van je leven te denken, ah wauw, ik ben binnen. Nee, je moet echt werken om je plek te vinden. En dat is best versnipperd in Nederland. Hè. Je hebt natuurlijk vroeger was dat de gezelschappen waar je naartoe ging, daar was Maastricht echt de leverancier van. Maar heel veel gezelschappen bestaan niet meer of hebben geen subsidie meer. Dus nu is het ondernemerschap veel belangrijker geworden. Het zelf kunnen maken, het zelf kunnen initiëren. En dat zie je ook aan onze studenten. Die eigenschappen zijn ook heel belangrijk nu. Luc, je bent een Limburgse student, maar er is niks van te horen eigenlijk, hè? Nee, klopt, maar ik heb dat denk ik onbewust afgeleerd. Ik heb dat nooit echt bewust gedaan. Dus ik kan wel gewoon platkallessen, mot. Dus als ik toen eens kom, dan kan Dus we hebben dat hier niet goed gemapt op de toneelacademie? Nee. Eigenlijk accepteren ze echt steeds meer. Vroeger was het echt dat je algemeen Nederlands moest praten. En nu zou ik ook met een zachte G kunnen praten. En we hebben ook veel Vlaamse mensen op school. En nee, ik vind het eigenlijk wel goed dat de authenticiteit wel blijft. Ja. En waar is jouw zachte G? Ja, die is een beetje verdwenen. Het is een beetje gek, want ik heb het dus echt niet bewust gedaan. Maar nou, ik ken dus wel platkallen, maar ik moet er dan echt verwerken om de zachte G weer te gebruiken. Ja. En wie kalsen nog plat? Sorry? Wie kalsen nog plat? Dat is nog hoes gewoon. Ja. Kunnen hier nu kijken bij de eerstejaars. Nou, kom maar binnen. Dan. Ik heb geen idee wat ze aan het doen zijn. We zitten midden in een curriculumvernieuwing. En wat we daar eigenlijk als eerste zeggen is van, goh, op het moment dat je hier binnenkomt, kom je niet meteen in de richting binnen. Dus je begint in een basisjaar. En in dat basisjaar leer je wat het is om in het vak te zijn. Wat is het om kunstenaar te zijn in deze tijd? Hoe kijk je naar de wereld om je heen? Wat betekent het om een theatermaker, docent, performer, scenograaf te zijn? En dat eerste jaar onderzoeken we dat met elkaar. En dat doen alle studenten in één klas door elkaar heen. Dus het is nog niet de start van, oh ik ben acteur, ik ben performer. Nee, je gaat dat eerst eens even ontdekken. En dan pas kies je, oké, en welke richting past het beste bij mij? Ik denk dat ik vooral heb ervaren waarom ik theater maak. Of dat ik daar echt achter ben gekomen. Dat is,
En het begon voor mij in het eerste jaar dat ik eigenlijk voorstellingen maakte over de thematieken uit het leven waar ik zelf niet zo goed over kon praten. Dus theater werd voor mij de start van een gesprek, om het zo maar te noemen. En dat is iets waar ik voelde altijd wel een noodzaak, maar kon dat niet onder woorden brengen. En nu kan ik heel helder zien waarom ik iets maak. En dan kan ik daar vervolgens, door alle dingen die ik heb gedaan, kan ik daar vorm aan geven. Maar het waarom, dat was heel erg fijn om ook mijn stem te vinden binnen het theater. Ben je straks, als je afstudeert, ben je klaar voor Ja, ik heb er wel zin wereld? in. Ik heb er wel zin in, maar het is wel ook zo dat ik ineens denk, oh ja, en dan? En geld. En er zit er maar niemand op me te wachten. Weet je wel, dat soort gedachten. Ik had altijd dat ik dacht, oh prima, en het zwarte gat maakt me niet uit. Ik ga wat in een koffiebar werken. Maar nu denk ik, nee, ik wil gewoon echt werken. Maar hoe? Omdat, ja, je moet überhaupt om dit vak te beoefenen creatief zijn. Maar ik denk ook om nu dadelijk na het afstuderen aan de bak te komen, zal ik creatief moeten zijn. Maar er zijn ideeën genoeg. En ik ben heel blij dat ik op de academie zoveel fijne mensen heb leren kennen. En zo'n groot netwerk dat je bouwt. Dus het zal wel goed komen.